belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In China en Europa is het aantal COVID-gevallen de afgelopen periode weer toegenomen. Dat zorgt ervoor dat Curaçao extra alert is. Dat zegt dokter Melissa Arias, directeur van de GNGZ. Ze wijst op ieders verantwoordelijkheid in deze. Als je je niet goed voelt en griepklachten hebt, blijf dan thuis. Verder wordt mensen aangeraden zich te laten vaccineren en de hygiënische maatregelen in ere te houden. Dat betekent vaak handen wassen. Curaçao heeft te maken met een relatief hoge inflatie. Dat is een van de redenen waarom begin dit jaar het minimumloon is verhoogd. Maar gepensioneerden krijgen geen minimumloon, maar hebben wel te maken met prijsstijgingen. Om die mensen enigszins te ontzien heeft minister Charles Cooper in samenwerking met de FKP besloten om gepensioneerden die een sociale huurwoning hebben een korting te geven voor wat betreft de huur. Op die manier worden die mensen een beetje geholpen in deze moeilijke tijden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang off patrão cita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De voormalige eigenaar van Enya, Hunsang Ansari, is enige tijd geleden in hoger beroep gegaan tegen een uitspraak van de rechter. Volgens Ansari is hij de eigenaar van Sun Resort en Millet Bay op Sint Maarten. Een uitspraak van de rechter dat hij dat niet is en dus ook geen zeggenschap erover heeft, wil Ansari aanvechten. De Extra schrijft erover en geeft aan dat er de komende tijd nog veel meer bekend zal worden over deze rechtszaak, die waarschijnlijk enige tijd zal duren. Een treurige zaak gisteren in de rechtbank van Curaçao. Een moeder van 6 kinderen stond terecht vanwege de smokkel van 3 kilo cocaïne. Ze heeft geen betaald werk en is chronisch ziek. Ze krijgt onderstand, maar een deel van haar kinderen is ziek en ze heeft geld nodig. Daarom is ze gaan smokkelen. De vrouw werd aangehouden en volgens het Openbaar Ministerie moet ze op basis daarvan 24 maanden de gevangenis in, waarvan 6 voorwaardelijk. De rechter heeft de zaak goed bekeken en uiteindelijk bepaald dat de vrouw niet hoeft te zitten, maar wel veroordeeld is tot 18 maanden voorwaardelijke gevangenisstraf en 3 jaar proeftijd. Daarnaast moet de vrouw 200 uur gemeenschapswerk doen. Zondag was het Fuikdag en gisteren melden we al dat is verlopen zonder grote incidenten. Gisteren werd ook bekend dat Citro, de hulporganisatie, 6 boten heeft moeten slepen vanuit Fuikdag. Het ging meestal om boten met motorproblemen. Uiteindelijk was het allemaal klaar om 8:30 's avonds en ook Citro kan terugkijken op een relatief rustige Fuikdag. Het parlement van Curaçao vergadert morgen over de Refineria di Curaçao en de Curaçao Petroleum Refinery, CPR, en de verhalen die de ronde doen over vervalste papieren. Het parlement wil precies weten wat er aan de hand is, maar vooral weten of Curaçao op korte termijn daadwerkelijk een nieuwe eigenaar voor de raffinaderij gaat krijgen. In samenwerking tussen het ministerie van Onderwijs, Cultuur, Sport en Wetenschap, de RBC en El Señorial is er gisteren een mooie donatie gedaan aan de Curaçao Little League. Het gaat om heel veel oefen- en speelmateriaal waarmee de spelers van de Curaçao Little League weer vooruit kunnen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.